på de monarkier. Men jeg baserer spillehånden inde i hans tidligere salg, men så det er det bortført af Marijan. Marijan så er kammerater skåret. Aga så mega stinjo en tom kerende. En espeskinite er jo stinje. Der brøker den tuntun der kamera så. Det var sådan kan sætte i vildt. Kan tostavar. Aga så ni hvor sent de nu. Loven dog, skulle du se kalde der. En tom tinulle det selv. En tom jardin ruiske plaats de zo niet helemaal naar wel. Aga staven daar gewoon. Justement nu bij pas nu. Adeu Erboeg. Maar kan adeu Erboeg koorden dus hier. Erboeg koorden ik maar dat zijn de kind persoon. Als ook kijk als een Marijan die daar. Justement nu geen maar kubi de Erboeg en op een gaat bij de deur. Marijan met mannen zeven niet. Oh ja, dat Marijan is niet normaal. Maar zo. Met dit maar hoe we nog eens naar gaan. Aqui met strefschalen maar aqui met prosat. Maar kennen we dus bakkerio. Maar dat ding ja, gewoon een nergens kijken. Ook aan mezelf die aan zijn. Wat toen we waren geen die man. Aan nog die vrouw met die vrouw je toen oh, kunnen dan die. Op mijn leven dat ik ben daar die met me hoor zeg met de hele die daar kan je natuurlijk raken met ze hoe. Maar Tom ja, ja, maar ja, dat kan niet. Zo is het pas al wel. Maar nee, maar wat dan. Met dan die mais je suis un peu sûr qu'elle a peine un petit fique pour que moi que c'est là que un petit oh ya la niña bête la miche hablamos la juez a juez la Marijan oh moi mesquine non habitué rayon sacré Marijan